Nee, niet doen. Nee, geen Gronings als verplicht vak. Nee. Gronings als voorwaardig vak, dat zien basisscholen niet zitten. Maar wat doen ze dan wel aan het Gronings? Sikko, Kauwtje en Broentje ben drie sikjes en ze stonden in kaampje met Gruilaand. Nou, niet veel, maar wel aandacht. We hebben af en toe een project in het Gronings, er wordt af en toe voorgelezen in het Gronings. En dat doen we zoals het uitkomt. Nou, als we naar de leerkrachten kijken, denk ik dat een heel groot gedeelte van de leerkrachten geen Gronings beheerst. En ik denk dat er thuis ook weinig Gronings wordt gesproken. En als ik de kinderen beluister op het schoolplein, hoor ik eigenlijk nooit Gronings. Maar is het niet zonde dan dat de kinderen daar helemaal niet meer mee opgroeien? Ja, eigenlijk vind ik dat ook wel zonde, want ik ben ook een echt Groninger. Ja, je merkt dat er toch wel heel veel mensen hier in de dorp Gronings spreken. En dan is het leuk om daar als school ook wat mee te doen. We lezen voor in het Gronings, kinderen lezen soms zelfs voor in het Gronings. Ik ben nooit veel kinderen, tijdens binnen vrienden. Ik wel. Ja, ik heb al een keer een vuurleeswedstrijd won hier op scholen met Gronings Bouk. Met Sikko. En ik probeer ook wel heel veel met mijn meesters Gronings. Maar met de kinderen nooit? Soms ook wel. Als het kind verstond tenminste. Ja, ik praat ook Gronings bij papa en mama, maar hier niet. Gronings als verplicht vak? Nou, ik denk dat wat te ver gaat. Hè. Er zijn ook leerkrachten die het niet spreken en niet in alle gezinnen wordt Gronings gesproken. Dus het vakkenpakket is vol genoeg zoals het is. Dus ik denk dat zoals we het nu zo geregeld hebben, dat prima is. En een volwaardig vak is, nou ja, dat is weer wat erbij. Daar zitten we niet op te wachten. Nee, niet doen. Nee, geen Gronings als verplicht vak. Nee. Ja, een beetje flauw antwoord. Maar wat moeten we dan schrappen? Stel voor, ik heb 26 lesuren in de bovenbouw. En ik zou 3 kwartier Gronings gaan geven. Moet ik dan 3 kwartier Engels eraf halen of 3 kwartier tekenen? Dat is niet flauw bedoeld hoor. Maar waar moeten we de tijd vandaan halen? Nou, dit ben de Gronige woorden vertold in het Nederlands. En dat heb ik eigenlijk bedacht met juf. Want ik vind het ook wel belangrijk dat andere kinderen in alle klassen dit ook kunnen leren. En wat vind je nou een heel schierwoord? Ik denk wel ravosie. Wat betekent dat? Ravage. Denkt u dat er over 30 jaar nog Gronings wordt gesproken? Over 30 jaar, ja. Ik denk het wel. Het zit gewoon wel in de omgeving verankerd. Hè. De mensen die nu hier als ouder rondlopen en dus een jaar of 30, 40 zijn, nou, die zijn er over 30 jaar nog steeds wel. En daarvan spreken er veel Gronings. Dus ik denk dat het zeker nog wel gesproken gaat worden. Hoe de jonge generatie het op gaat pakken, ja, dat weet ik niet. Dat denk ik eigenlijk wel. Want het is eigenlijk heel schier en het is ook wel een mooie dialect. Je kunt natuurlijk zeggen, nou, scholen neem je verantwoordelijkheid en zorgen ervoor dat je Gronings onderwijst. Dat weet ik niet zo. Maar je kunt het ook gewoon thuis met je kinderen praten. Dat de kinderen toch in ieder geval passief de taal horen. Zo is het bij mij ook gegaan. Passief heb ik de taal gehoord. Actief ben ik er niet geweldig goed in. Maar ik vind het mooi om het af en toe te spreken en zeker naar te luisteren. Maar ik denk dat in de gezinnen het gewoon Gronings blijft. Dat het op die manier over 30 jaar nog steeds Gronings gesproken blijft worden. Zonder dat wij daar actief als school een rol in spelen. Basisscholen die zouden het jammer vinden als het Gronings niet meer bestaat over 30 jaar. Maar zelf besteden ze er niet heel veel aandacht aan. Ze doen af en toe een voorleeswedstrijd of de juf leest voor. Maar echt onderwijzen in het Gronings, dat gebeurt niet meer. Het moet echt voornamelijk vanuit huis komen. Dus dat de ouders de kinderen Gronings leren. Gronige tol, we proberen jou, maar doe ook!